Was dat het eigenlijk al 20 jaar geleden mijn praktijk geëindigd is en dat men er nog altijd over had. En toen denk ik, weet je wat, ik herschrijf mijn autobiografie. En daar zet ik ook een heel stuk bij in wat er daarna gebeurd is. Ook het werk wat ik gedaan heb in Amsterdam voor de vrouwen. En ook heel veel over mijn persoonlijke leven. En ik denk, nou ja, dan weet men ook hoe en wat. En dan kan ik met mijn leven verder. Dus heb ik een punt gezet achter alles. Of een punt. Ik bedoel, het verleden zal altijd blijven. En daar schaam ik mij ook absoluut niet voor. En ik zal ook alles proberen wat ik daaruit gehaald heb. Om dat toch te gebruiken voor de vrouwen die nu nog steeds dat werk doen. Maar ik ben ondertussen schrijfster, fotograaf, filmer. En ik maak soaps, ik maak documentaires. Dus ik doe gewoon heel andere dingen. Maar uiteindelijk is mijn leven niet veel veranderd. Want in die tijd was mijn leven ook heel druk. Dus het enige wat ik niet meer doe, dat is dus heel dicht bij een man komen. Alleen bij mijn eigen man. Ik ben bezig om een tentoonstelling op te zetten in het huis van Katoen en Nu. Ik heb 12 Amsterdamse vrouwen gefotografeerd en heb ook een kalender van gemaakt. En ik wil ook 12 Almeloze vrouwen fotograferen. Dus die wil ik dan allemaal een beetje door elkaar hangen. Dat lijkt me heel erg leuk. En ook dat die vrouwen met elkaar kennis maken. Hè? Dat ze allebei gewoon kleine stad, grote stad. Dus dat wordt dan Oost-West. Vandaag was eigenlijk de officiële boekpresentatie. Er zijn ook mensen geweest die hadden hem al en die hebben hem alleen bij mij laten signeren vandaag. Vond ik heel erg leuk. Want die hadden het boek half gelezen en die hadden ook allerlei dingen al van, oh en hoe ging dat en hoe was, oh dit weet je wel. Dat vond ik wel leuk, want ja, je gooit een boek de wereld in en je weet niet hoe men reageert. Ja, je krijgt wel recensies, maar ik vind het ook wel leuk om met mensen te praten erover. Ja, want het is heel erg autobiografisch. Het is autobiografisch. En ik heb geprobeerd het zo eerlijk mogelijk neer te zetten. Ook dingen die ik eigenlijk niet zo heel graag kwijt wil, maar ik denk, moet ik doen? Want anders is het niet eerlijk en dan is het niet onverbiddelijk eerlijk.